Esther. Was gezellig gister. Ook een kater. Hey, heb jij mijn nummer? Ja, was gezellig. Ja, je zei, vraag mijn nummer maar aan Thijs, dus dat heb ik gedaan. Oh, heb ik dat zelf gezegd? Tja, dan is het een beetje mijn eigen schuld, hè? Smiley. Haha, zeker. Haha. Ik best een katertje. Hoe is het met u? Nu brak op mijn werk, maar gelukkig is het rustig, hoer. Hier. Hoer is hier. Oh, ik dacht al, haha. Oeps, geloof dat ik een beetje rood word. Nou, haha, gaat lekker zo. Damn you, autocorrectie. Haha, zeker. Haha. Aan het typen. Ik ga zo even sporten. Sporten, dat heb jij toch helemaal niet nodig? Qua lichaam bedoel ik, hè? Laatst gezien, vandaag om 11:27. Laatst gezien, vandaag om 14:02. Laatst gezien, vandaag om 16:58. Oh ja, vind je? Dank je, haha. Oh, sporten, ja. Haha, vind ik zeker. Thanks, X. Ga je vanavond nog iets leuks doen? X? Hoe was het op je werk? Ik straks een hapje eten met 2 vriendinnetjes. Heel erg saai. Geen zak aan. Nou ja, je kent ze niet eens. Nee. Nee, ik bedoel mijn werk. Wat doe je dan de hele dag? Gezellig met 2 vriendinnetjes een hapje eten. Rare baan? Nee, niet mijn baan. Snap ik. Hihi. Ik moet gaan. X. Veel plezier vanavond. Ei. X. Z. Haha. X. Laatst gezien vandaag om 13:38. Laatst gezien vandaag om 22:57. Online. Aan het typen. Hey, ik ben op een feestje in Arnhem. Kom ook. Ben nu in Utrecht. Nou en? Nooit gehoord van de trein? Trein. Dat vind ik niet fijn als je dat zegt. Ik kan wel iemand gebruiken die de hele tijd witte wijntjes voor me gaat halen. Maar ik heb morgenochtend vroeg een belangrijke bespreking, Dus je komt niet? Valt me nou een beetje van je tegen? ik kan wel morgenavond iets afspreken. Jij ook? X? 1 vinkje. 2 vinkjes. Blauwe vinkjes. Laatst gezien, vandaag om 23:16. Laatst gezien, vandaag om 1:48. Laatst gezien, vandaag om 3:04. Online. Laatst gezien, vandaag om 3:07. Nou, dat is zeker een gezellig feestje daar. Laatst gezien vandaag om 4:37. Laatst gezien eergisteren om 13:17. Laatst gezien vorige week donderdag om 8:48.
Laatst gezien 2 maanden geleden om 11:01. Nooit meer gezien.